Friese Lente mat een viering van de Frieske popcultuurwezen. Waar van alles wat. Waar echt foto-exposities, maar waar ik Friese Vernieuwclub in-store sessies. Dat is in platenzaken in de provincie. Maar waar ik resources, wat gaat over hip-hop. Waar een writing camp, waar de schaafsessies live. Die binnen in de laatste jaren een opname en die brengen we nou weer rond. We hadden nog de release show van Black Box Red in de Beatrix. Nou, daar moest ik bij wezen. BC's Electric hadden we Floor Bruistens, Laguna en Meitesteen in Iduna.